Het was heel goed. Het ging heel goed. De mensen waren dol enthousiast. En het was een volle bak. Zelfs echt op het allerlaatste schellinkje zaten mensen. Dus het was heel goed. Mooie afsluiter. Ik vind het leuk dat je meer dan 300.000 mensen plezier doet. Dat zijn bijna musical aantallen. Hè? Dat zijn aantallen mensen die je normaal niet trekt met een gewone voorstelling. Dus het is wel heel bijzonder. Je doet het niet voor de records. Ik doe het omdat ik het een ontzettend leuke voorstelling vind. En ik doe het omdat ik hoop dat ik daar heel veel mensen plezier mee doe. En ja, zo'n record is natuurlijk een leuke bijkomstigheid. Maar niet het belangrijkste. Dat besef, dat dringt altijd later door. Ik heb natuurlijk wel vaker meegemaakt, nooit zo lang lopend, maar wel dat het de laatste is. En dat realiseer ik me pas over 2 weken. En voor u zal het waarschijnlijk misschien nog wel langer duren. Dat je denkt ergens, je bent er zo op ingesteld, al jaren dat die voorstelling gaat, dat voordat het bij mij gedaald is, dat ik denk, oh hé, dit was echt de laatste. Dat duurt nog wel even. Maar we maken een tweede, hè? We gaan een vervolg maken. Het nieuwe seizoen ga ik een voorstelling maken, die heet Carnage. Slachting. Over een komedie over 2 echtparen die elkaar naar het leven gaan staan. Buitengewoon humorvol en leuk. En ik ga op 30 november ga ik Willem I spelen op het strand van Scheveningen. Dan wordt de landing nagespeeld. Dan bestaat ons koninkrijk 200 jaar. En daar ga ik Willem I uitbeelden. En dat wordt een nogal groot spektakel. De hele dag op tv en 's avonds een proclamatie voorlezen in het Circus Theater. Daar is daar is het Koningshuis bij. Dus dat wordt wel een gedoe. Ja. Nee, we moeten eerst een tijd niet. Het publiek moet ook weer een beetje honger krijgen. We moeten weer iets hebben van, oh ja, daar willen we heen. En wij hebben tijd nodig om een vervolg te maken.